Goedemorgen, welkom bij de Zoho Books en Zoho Projects demo-presentatie. We gaan de opties doornemen en bekijken van deze twee applicaties voor een goede projectadministratie. Zoho is een platform waarbij je dan multiple apps kan linken met elkaar. En de populaire zijn dan Zoho Books, Zoho CRM, Zoho Desk en overige. Zo heeft Zoho dan ook een projects app. En deze zou gebruikt kunnen worden om een goede projectadministratie te kunnen hebben. En op die manier effectief te kunnen werken. We gaan nu naar de opties in Zoho Books. Het is een accounting systeem waarbij je dan je facturen kan hebben, je invoices. De rode draad is gewoon net als QuickBooks. Je maakt de invoice, je gaat de payment doen en dan verwerken naar je bank en kas. Je hebt je customer module ook. En dan heb je ook uitgebreide informatie die je kan aanpassen. Je hebt de transactions gecategoriseerd, de transactietype. Als je e-mails verstuurt vanuit het systeem, komen e-mails ook hier en je kan statements uitprinten en sturen naar je klanten. Bovenaan je menu heb je alle transacties die je kan plegen voor zo'n klant. En hier zijn dan overige opties. Er is ook een reminder systeem om zaken beter gedaan te hebben. Oké, bij je items, hetzelfde liedje, je gaat items maken en dan zijn die gelinkt aan je grootboek. Hier. Ja, is een service, selling price, grootboek en dan gaat dat bij rapportage gelden. Goed. Oké, je hebt binnen Zoho Books heb je hier een project module. Is heel simpel. Je kan vanuit hier ook een project initiëren. Maar dit is dan uitsluitend financieel. Om alles uitgebreid te kunnen doen, ga je dan die projects app gebruiken. Hierin kan je dan verschillende taken uitvoeren, een timeline, controle doen, etc. etc. En dat is dan in sync met hier. Je kan een budget, je kan projecten op basis van uren, je kan op basis van een vaste prijs of op basis van een totaal budget initiëren. En zo ziet een project eruit in Zoho Books. Dus daar geef je de financiële cijfers aan. Een timesheet als er timesheets zijn. Aankopen en kosten ten behoeve van die klant. Invoices ten behoeve van de klant. En zo verder. Laat me een bestaande nemen. Ik heb. Nee. Staatsolie. Ja, kijk, hier zijn de transacties, purchases, aankopen gedaan. En dan weer verkoop, factuur, etc. En dan een budget als je dat wil doen. De timesheet, je kan timesheets vanuit hier invoeren, log time, weekly log of gewoon eenmalig. Zo ziet een weekly log eruit. En dan ga je dat koppelen, een task, en dan aangeven de uren die zijn gelogd. Ja. Okay. Dus hij heeft wel een simpele projectadministratie, maar in projects heb je het grotere plaatje. Oké, laten we de projects app bekijken.
Je hebt hier een home met een dashboard en dan kan je allemaal zien hoe je zaken verlopen. Je hebt een discussion als je bijvoorbeeld supervisors hebt en je voegt ze toe als gebruiker. Dan kan je de feedback digitaal geven aan elkaar. Bijvoorbeeld, ik had een onderhoud hier en een vraag gesteld en zo verder. Reports, dan heb je verschillende rapportage voor. Calendar view is gewoon een view om te zien wat allemaal op datum visueel is. En hier heb je dan je projectlist. Als je zo'n project openmaakt, Access Project, en we dit groter maken, dan zie je hier dat er een layout is met de gegevens. En dan hier heb je de verschillende tabs en opties. Ja, en vanuit hier kan je dan een task aangeven, werkzaamheden die gedaan moeten worden, kan je middels een task aangeven en dat volgen. Je kan het ook associëren aan een gebruiker en dan gaat de gebruiker de opdracht uitvoeren. En dan weer feedback geven als het is opgeleverd of niet. Even kijken, ja. Als je naar de milestone gaat, dan zou je een milestone kunnen toevoegen. Gebruik ik niet zozeer. Een timesheet is als je uren zou moeten loggen. Ik heb hier een log van graafwerkzaamheden. Oké, 3 uren op zo'n datum en het is billable. Dat wil zeggen dat we het gaan chargen aan de klant, die 3 uren, en dan linken aan een tarief. Bij finance heb je een gedeelte die gekoppeld is. Je kan vanuit projects een invoice creëren. En dan gaat die invoice gesynct worden naar ZohoBooks. Maar ik prefereer toch om in ZohoBooks die invoice te maken. Omdat dat toch een beetje uitgebreider is qua finance, op finance niveau. Maar van hieruit kan je ook invoices maken. Zo ziet eentje eruit. Het is al ingevoerd. En als je hem gaat editen, is dit jouw invoerscherm. Hetzelfde ongeveer als ZohoBooks. Klantnaam, etc. Waarvoor, koers, de item, dus de werkzaamheden. Dit voegt hij zelf toe als je die timesheet hebt. Quantity 3, rate en dan heb je het totaal. Ja. En dit komt dan ook in de klant zijn. Even her, fence construction is case weer. In de klant zijn dossier komt dat ook te staan. Case weer. Transaction. En dan hebben we hier die invoice. En het is intussen ook al betaald. Zie je dat? Oké, dus deze twee apps communiceren gewoon met elkaar. Je hebt issues. Issues is een module in de projects app. Waarbij je problemen tijdens een projectadministratie kan gaan registreren. En ook de aanpak ervan kan gaan volgen. Ja, dus als je een issue hebt geregistreerd, bijvoorbeeld een leiding is beschadigd. Oh, ik heb hier even. Ik heb leidingen gezet, maar het moet leidingen zijn. Ja, ik heb hier een issue gecreëerd en dan heb je hier dan de resolution en dan kan je de resolution aangeven, toch? En dan aangeven dat het is completed. Even. En within die, binnen die issue kan je dan taken uitdelen. En je kan ook gaan communiceren, een comment
plaatsen en dan verder gaan met de issue. Je kan ook volgers toevoegen, bijvoorbeeld directie moet gaan volgen en hij is ook als user, dan selecteer je gewoon de naam. En dan kan je op die manier ook gaan volgen. Even kijken hier. Yes, that's it. Oké. Even kijken. Je kan ook bijvoorbeeld foto's van het probleem. Als er een issue is die jullie visueel ook moeten oplossen, kan je dan die files hier toevoegen. En dan is er eigenlijk heb je dan alle data centraal bij elkaar. Ja, en dat valt dan allemaal onder de fence construction. Oké, we gaan zo meteen dan even de transactie zelf plegen, zodat u ziet hoe het gedaan wordt. Laat me even teruggaan naar projects. Hier heb je die timeline. Dit is opleveringspercentage. Status, je kan de status veranderen, maar hij gaat hem zelf updaten. Kijk, hier is er invoice, is invoiced, dus dan komt het automatisch. De taken staan hier en dan zie je wat allemaal aan taken is verricht. Milestone, als je een milestone hebt. Issues, er is 1 issue, is nog niet completed. En start date, project end date, er is meer, completed on, en zo heb je dan verder de informatie. Uren, projectbudget, dus project amount is vast amount. En based on project amount is dit project, deze is on hours en zo verder. Even kijken, ja, dat is het. Dus er is een heleboel informatie die je in de project app kan halen en verder kan gaan uitdokteren voor je eigen administratie om efficiënt te werken. Goed, we gaan zo naar de transacties die we zullen plegen. Alvorens we dat doen, dan gaan we de voorbereiding om een project aan te maken, de instelling ervan en zo verder. Oké, we gaan een nieuw project aanmaken. Je geeft hier aan wat voor project. Je hebt ook een template. Dan op basis van wat voor project het is, kan je dan een keuze maken. Maar hij vult de informatie ook voor je met demo data. En dan zou je dat moeten aanpassen. Maar het is een beetje meer werk. Maar als je graag wil zien hoe bijvoorbeeld bepaalde projecten eruit zien, kan je dan even aanmaken en bekijken. Ik heb hier gewoon een blanco project. En we gaan dit noemen bijvoorbeeld, laten we zien. Bouwconstructie. Constructie at bijvoorbeeld Assyria. Oké, de owner is dan de admin of degene die het project leidt of de gebruiker. Template zoals ik zei. Start date kan je dan aangeven. Ik zal hier 17 zetten en date is, het moet opgeleverd zijn bijvoorbeeld in maart. Strict project, dat is echt een project dat een tight schedule heeft. Hier kan je meer informatie zetten van jouw meer informatie over je project. Layout is construction layout. Groep, je kan projecten groeperen, je kan een tag aangeven. Budget in Suriname dollar or US. Budget type. En hier ga je aangeven wat voor type project. Is het based on amount, based on hours, milestone en zo verder. We gaan hier based on project amount doen. En project amount is 550.000.
Okay. Billing method based on staff hours or project hours or fixed price. Zo ga je factureren. Even kijken. Based on project hours. Standaard laten we het gewoon aan based on project hours. Dat is meer als je timesheets gebruikt. Dus je kan kiezen tussen project hour or staff hour or fixed price. Is gewoon een vast prijs die je steeds gaat factureren. Laten we maar even kijken, project hours doen. Kost per hour wordt dan 1500 of zo. We gaan hier aangeven wat we nodig hebben, wat we gaan gebruiken. We gaan expenses wel hebben. Oké. Public or private. Private wil zeggen het is intern. En public wil zeggen dat je ook externe mensen kan uitnodigen. Ja, dat is als de de opdrachtgever dat ook wil gaan volgen. Dan kan je public zetten en dan komt er een portaal, dan kan je de gebruikers uitnodigen. Oké, we're gonna add the project en dan staat die hier. En je kan dan verder jouw werk gaan uitzetten. Voorbereiding, staal, constructie. Snap je? En associëren aan de supervisor. Oké, task edit. Laten we even terug gaan. Hier voorbereiden constructie en dan kan je de open details doen en hier verder gaan uitzetten wat moet gebeuren. 26e moet het al af zijn. Priority is low of medium. Duration, how many days should it take? Based on date, dan kan je het ook zelf gaan uitrekenen. Reminder als je een reminder wil hebben. Even kijken hier, ja. En de team, als je een team wil maken, kan je een team hebben. En de work hours kan je ook gaan creëren. Oké, hier kan je dan comments zetten. Je kan ook een subtask hebben als er iets anders is. En documenten en dan hours gaan loggen. Dan gaan we de hours registreren en dan verder factureren. Laten we zeggen, we gaan hier aangeven dat het flexibel, even kijken, 10 hours. En dan comments, oké, status timeline. Je kan een timeline zetten. En dan gaan we dit opslaan. Oké, open. En dan is hij open. En als het afgehandeld is, klik je erop en het is completed. Production done. Of je zet gewoon close. Van die twee. Oké, en dan is het afgehandeld en dan ga je naar de volgende. Je hebt hier een timesheet. Je kan ook uren gaan loggen, gewerkte uren. En bijvoorbeeld, het ziet zo eruit. Is voor task. Laten we zien. All task. Ik had log niet geactiveerd hier. Oké, is niet zo erg. Maar je zou eerst een task moeten maken en dan aangeven of er een timesheet, een log erbij is. Stel je voor, we gaan finance doen. Dan kan je hier een klant aangeven. En deze klant wordt dan gesynchroniseerd naar ZohoBooks. En op die manier gaan we dan verder uitzetten.
voor dit project. Dus we zouden hier Assyria moeten linken. Ja, en dat doen we zo meteen. Oké, we zullen vanuit projects de klant Assyria moeten maken en dan stuurt projects die data naar ZohoBooks. En in ZohoBooks kan je dan verder je klant gaan bijwerken met additionele informatie. De projects app synchroniseert hoofdzakelijk de data naar ZohoBooks. En die informatie is dan de basisinformatie. En verder kan je wel laten updaten. Dus we gaan eerst in projects dan alles doen, alle projectinformatie, en dan gaan we naar ZohoBooks. Oké, laten we hier Assyria gaan aanmaken. Je gaat naar Finance, Add Primary Client. En dan gaan we Add New Client Company. Even kijken, dit is niet uitgebreid. Maar we kunnen zeggen Assyria NV. Of je gaat naar hier bij Manage Users, Client Users, en dan knopje hier Add Client Company. Als je Client User gebruikt, dat wil zeggen dat je dan de klant als user aanmaakt voor je project. En dat willen we niet. Assyria NV, zie je hier Client User. Oké, adres, city, etc. Oké, basisinformatie. Je kan het dan op twee manieren doen. We gaan terug naar het project, primary client, add new, select from existing, en dan hebben we Assyria hier, set as primary client, en dan stuurt hij die data naar Zoho. Oké. Synchronisatie is op de achtergrond, binnen enkele momenten is het dan done. Even wachten. Oké, we hadden hier een task, all open or all task. Oké. Je hebt hier dan documenten die je kan uploaden. Je kan expenses maken. Maar dat gaan we vanuit ZohoBooks doen. Dat is beter. Even kijken, issue, timesheet. We kunnen een timelog activeren. We zullen maar eentje doen. Oh, oké. Het zijn geen tasks. Een timelog is gekoppeld aan een task. Dus we moeten dat eerst doen. Add task. Uren declaratie. Laswerk. Internal. Admin. Oké. 22 naar 24. Spelling type billable. Dat is dit billable. En we gaan zetten standaard 7 uren. Dan oké, we hebben dan dit, en dan kan je hier naar timesheet gaan en je hebt dan hier een task, uren declaratie, je selecteert je task, de date from the timesheet is uiteindelijk na oplevering, ja. Start date, oké, set start date, we hebben die log hier, even kijken, ja. Als het maar 1 dag is, laten we het maar op 24 doen. En we hebben, even kijken, daily log, nee, enter hours. We hebben 7 uur gewerkt. En dan komt die hier als add.
En dan heb je die timesheet. Oké, intussen is finance in orde. Assyria is gesynct. We gaan even hier. Als je naar projects gaat, dan zie je hier Assyria is gekoppeld. Als de naam hetzelfde is, dan gaat hij die naam pakken. Als het verschilt, dan maakt hij gewoon een andere naam. Ja. Oké. Als je van hieruit de invoice wil maken, dan kan je dat doen. Even kijken. Ik prefereer juist via hier. Dus je gaat naar jouw bouwconstructie. En dan ga je hier create invoice. Single line voor de project. Oké. All time entries. Als je een time entry wil doen. Of als je on-billed expenses wil invoeren. Or all bills. Dus we gaan in dit geval all entries doen. En dan add. Dan krijg je een scherm van je factuur. En dan heb je hier die 7 uren die ik had ingevoerd. Die komen hier. Gerelateerd aan dit project. En jouw prijs. 1500 en dat is dit dan. Save as draft. Ik ga save as send doen. Cancel. Mark. Oh ja, oké, goed. Er is ook een approval rule in ZohoBooks, dus je kan transacties laten approven en zo verder managen. Oké. Verder ga je dan ook je kosten opboeken vanuit ZohoBooks. Niet vergeten, als je de expenses invoert, dan selecteer je billable. Als het voor een klant is. Even kijken. Hier, customer name, Assyria. En dan billable aanvinken en project. Dan is het, we hadden deze, bouwconstructie. En hier kan je je markup ook zetten, 20%. We hebben bijvoorbeeld iets gedaan. Ik zal dit selecteren. 5000. Pay through petty cash. Vendor. Max. En deze informatie is belangrijk om het in je project te zien. Oké, goed. Als we refreshen. We gaan naar finance. Dan zie je hier dat er een time entry was. En even kijken, we hebben weer expense niks. Expense ga je zo dadelijk zien, we moeten het weer even refreshen. Maar het komt er wel. Bij projects, als je hierop klikt en je opent het, dan kan je hier ook jouw expense zien. Sowieso komt hij in jouw project administratie te zien. Ja,
Die expense ga je hier vinden. Dit is die. Er is een extra app voor alleen voor expenses. Maar we hebben de finance nodig. Gaan we even naartoe. Ik weet niet waarom hij niet gaat. Even hoor. Internet issues. Even refreshen. Internet. Oké, ja, je hebt hier een kleine drop-down voor estimates en expenses, invoices. Dus dan gaan we even naar expenses en dan zie je hier je expense en het is not billed yet. Als je erin gaat, dan kan je dat ook zo zien. Je kan van hieruit ook gaan editen. Als je een aanpassing hebt. En vanuit ZohoBooks zullen we het dan invoicen. Ja? Laten we dat gaan doen. We gaan naar, even kijken hier. Deze toolbar. Quick create en dan een bill. Nee, geen bill, sorry. Het moet zijn een invoice. Invoice. En dan hebben we hier Assyria. En je krijgt hier invoice number, bla bla bla. En je krijgt hier een kleine pop-up van er zijn unbilled expenses. En dan kan je hier gaan. Je selecteert hem. Die toolbar gaan. Je kan hem aanvinken, add, dan gaat hij het zelf toevoegen, markup 20% en dan krijg je het totaal aan kosten en je kan dan jouw invoice opmaken. We hebben het als draft, submit for approval, yes, submitted. Pending, maar aangezien ik de admin ben, dan kan ik het approven. Maar als iemand anders het is, dan gaat die persoon een melding krijgen om die invoice te approven. Oké, in dit geval approven we het. En hij staat hier. Oké, en in ZohoBooks, als je hem niet hebt marked as sent, is het nog niet officieel verstrekt aan de klant. Dus dan is het nog niet officieel geregistreerd. Dus we gaan zetten mark as sent of you send the invoice. Oké, als dat is gedaan, nou, dan is jouw project ongoing. We gaan naar finance. Nogmaals, even weer refreshen. En dan heb je hier een bill. Zie je dat? Hier? Oké. En je krijgt dan ook meteen je financiële informatie. Die dashboard geeft dan verder aan hoe jouw project loopt, wat er allemaal is gedaan. Dus het is gewoon een kwestie van je informatie vullen en je krijgt een goede output daaruit. Verder kan je dan de gebruikers die moeten werken en die data moeten verwerken, kan je toevoegen. En dat wordt aan je licentie toegevoegd. Dus de ZohoProject app is apart. En je kan dan een x aantal users aanschaffen die moeten werken in de applicatie. Dus de medewerkers zelf die het uitvoerend werk moeten doen, die hoef je niet per se toe te voegen. Anders zou je bijvoorbeeld voor alle 100 medewerkers een account moeten maken. Speciaal als je timesheets wil gebruiken.
en het per medewerker wil registreren, dan moet die medewerker ook een user zijn. Maar je kan hem bijvoorbeeld door gewoon een algemene user, bijvoorbeeld een supervisor account, en dan die uren laten loggen door die supervisor. En die krijg je dan alsnog gewoon aan je project gelinkt. Oké, verder kan je dan gewoon rapportage halen uit ZohoBooks over je projecten. Project summary. En je kan hier de informatie vinden. Bouwconstructie. En ja, hij brengt je gewoon naar dat dossier van zo'n project. En je kan dan hier ook de timesheet zien en alles. Dus het is volledig geïntegreerd. En het is een kwestie van de output volgen. En het doel is om je een goede data-analyse te geven over jouw projecten. En ook het vergemakkelijken van informatie. Oké, dat was het. En dan spreken we elkaar.